Wie een shit-incident aan de Bulgaarpassage in Ljout is juist een jongen licht verwond rekken. Het slachtoffer is naar het ziekenhuis gebracht en daar behandelen ze verwondings. De jongen verklaarde dat er jeder op de dij spul hier met de skutter. De dieder is uitnaaid en nog net vond, maar de politie weet al wel waar het is. De stichting Noord-Friese Lokaal Spoorwegmaatschappij sleept de gemeente Ljouter deel voor de jochter. Ze willen dat de vergunningsaanvraag voor spoorfietsen op het oude traject van het Dokkum locatie in behandeling naam wordt. De gemeente had liep wel eens orenplannen. De kwestie had al later aan het soort boelie in de gemeente Rieën. Op de eerste dagen van de schoolvakantie binnen Bern Jesterbjerm drukt waren met het bouwen van hutten. Meer dan 130 Bern uit Jesterbjerm en omliggende dwarpen door mij aan het Spiekerdwarp. De fjouwer mem die het organiseren hier net toch tot er saffele Bern erop Jansoen. De beste terrassen van Friesland binnen te vinden in Snits. Dat blijkt uit de landelijke terrastop 100 van vakblad Misset Horeca. Het terras van het Snitse Grand Café Bommel staat het heest op plak 14. En het tweede Frieske terras uit de lijst, de nummer 22, leidt in Snits. Mijn waren binnen de zo'n Frieske terrassen opname in de lijst. Joen en vannacht wisselend bewolkt, met enkele buien en mogelijk een klap tonger. De temperatuur leidt om de 15 graden heen. Morgen wordt het met zo'n 19 graden een stuk koeler. Het wordt dan wisselend bewolkt, maar rein.